Eigenlijk voelde ik me al vanaf dag 1 met mijn sollicitatie voelde ik me eigenlijk al welkom. Hallo en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Even in de Lounge met. Vandaag zitten we in de lounge met Brigitte. Zij is financieel administratief medewerkster van Hotec en vandaag spreken we haar over het werken bij Hotec en over haar privéleven. We gaan Brigitte nu ophalen. Hey Brigitte. Hey, hoi Ralf. Vandaag hebben wij in de lounge met Brigitte op de planning staan. Oké. Kom je mee naar de lounge? Ja, graag. Helemaal goed. Hey, hoi. Hey, welkom. Dankjewel. Ja, stel jezelf eens voor. Wie ben je en wat doe je bij Hotec? Ik ben Brigitte, ik ben 37 jaar en ik ben sinds 3 maanden werkzaam bij Hotec. Wacht even. Je zei 37. Zei ik 37? Ja. Echt waar? Oh, die kan je er wel in laten, toch? Ik ben 47 jaar en ik werk op de administratie, financiële administratie bij Hotec. Wat zijn zo al jouw activiteiten op administratief gebied? Wat doe je zo op een dag? Ja, dat is eigenlijk best wel veel gedurende de dag, of tenminste gedurende de week eigenlijk. Waar ik me vooral mee bezig hou is de inkomende betalingen, facturatie van heel het bedrijf eigenlijk. Waar ik vooral ook mee bezig ben, en dat is misschien een minder leuk taakje, is eigenlijk de aanmaningen. Dus achter de betalingen aangaan. Tegenwoordig doe ik ook de monteursbezoeken, de urenregistratie. Ja, heel veel eigenlijk. Oké, het is best wel gewoon heel divers. Het is heel divers. Nou, dat is leuk om te horen. Ja. En hoe lang werk je inmiddels nu bij Hotec? Nu 3 maanden. Ja. Dat is maar kort. En hoe bevalt het tot nu toe? Ja, bevalt heel erg goed. Er is een hele leuke sfeer in het bedrijf. Eigenlijk voelde ik me al vanaf dag 1 met mijn sollicitatie voelde ik me eigenlijk al welkom hier zo. Dat is denk ik ook wel eigenlijk hetgeen wat hier toch wel als een rode draad door het bedrijf heen gaat. Is dat je gewoon bij je familie hoort en dat het gewoon heel warm is eigenlijk. Wat ik zeg, dat had ik bij dag 1 bij mijn sollicitatie. En dat heb ik eigenlijk ook vanaf het begin dat ik hier werkzaam ben. Ja, we zitten hier natuurlijk in een mooie lounge. Hieronder hebben we tegenwoordig een gym zitten. Ja. Denk je dat die twee dingen ook bijdragen aan de sfeer binnen Hotec? Zeker, ja. Het is net of je echt in een hotel zit. Ja, en de gym beneden, ja, dat ziet er natuurlijk ook geweldig uit. En waar heb je dat? Dat je bij een bedrijf werkt waar een gym zit, hoor je eigenlijk bijna nooit natuurlijk. Dus super, hartstikke leuk. En waar zie je jezelf in de toekomst? Kijk eens bijvoorbeeld 5 jaar vooruit. Ja, dat is heel lastig denk ik voor mij om nu te zeggen. Zeker omdat ik hier nu nog maar 3 maanden werk. Ik voel me niet oud, ik ben ook niet oud, maar ik sta wel op een andere punt in mijn leven denk ik dan als je hier zit als 25-jarige, denk ik. Ik heb inmiddels al zo'n loopbaan gehad, niet binnen dit bedrijf, maar het bedrijf waar ik hiervoor heb gewerkt. Ja, dat ambities blijf je altijd wel houden. Maar ik vind het op de administratie, van de financiële administratie, vind ik een hele leuke afwisselende baan. En ik denk dat ik dat een hele lange tijd kan doen. Nou, gelukkig maar. Ja. Stel je zou toch voor 1 dag een hele andere functie mogen hebben binnen het bedrijf. Op welke plek zou je dan zitten? Ik denk bij de sales. Omdat ik hiervoor accountmanager ben geweest, heb ik ook altijd heel erg leuk gevonden om dat te doen. Een hele andere branche. Dus ik denk dat ik dat dan wel voor een dagje hier zou willen proberen inderdaad. Ja, dat lijkt me wel leuk. Hoe zie jij bijvoorbeeld de groei van Hotec over 5 of 10 jaar? Laat ik het zo zeggen, wat ik zie al in de maanden dat ik hier ben en hoe Hotec bezig is met media, Instagram, Facebook, LinkedIn en ook binnen de organisatie met het product wat ze verkopen, zie je continu wel iets anders voorbij komen. En ik denk, over 5 jaar kan ik heel moeilijk kijken, want het blijft continu automatiseren of veranderen. En ik denk dat Hotec daar een heel goed voorbeeld van is om daar continu op in te spelen. Wat ik zeg, in 3 maanden dat ik hier zit, zie ik daar al zoveel van voorbij komen. Dus laat staan hoe dat over 5 jaar eruit ziet. Ja, we hebben nu eigenlijk een beetje gehad over jouw werk bij Hotec, hoe je dat vindt. Maar ook even kijken naar jouw privéleven, zeg maar. Wat vind je leuk om te doen in het weekend? Waar haal je energie uit?
Ja, waar haal ik energie uit? Ja, ik vind de weekenden natuurlijk sowieso altijd leuk. Ja, ik en mijn man die hebben best wel een actief leven. We houden graag van lekker in het weekend op het terrasje zitten. Motorrijden met mooi weer. Ik rij zelf niet, maar dat doet mijn man dan. Ja, reizen vinden we heerlijk om te doen. Ik ben net terug uit Italië en ik hoop einde van het jaar naar Ierland te gaan. Dus dat is al een ding waar wij heel veel van genieten. Ja, dan denk ik dat we aan het eind zijn gekomen van In de Lounge met Brigitte. Dus dank in ieder geval voor jouw tijd en jouw verhaal. Ja, graag gedaan.